Ryan Badal, student van Polytechnisch College, PTC, die heeft vandaag zijn afstudeerpresentatie gehad. De titel van het afstudeerproject Wegontwerp tot niveau Kanaal Rex, inclusief herinrichting kruispunt tot niveau Kanaalweg, Martin Luther Kingweg. En zoals ik het al aangaf, de heer Ryan Badal is student van PTC. We voeren nu naar de afstudeerpresentatie van Ryan Badal. De wegsectie Martin Luther Kingweg en Sir Winston Churchillweg, dat is dus de sectie die ik heb gekozen voor mijn onderzoek. Tot niveau Kanaalweg rechts loopt eigenlijk, is veel langer en loopt vanuit de Sir Winston Churchillweg tot naar Tot Niveauweg. Ik heb vanuit de Martin Luther Kingweg het oostelijke gedeelte gekozen, dat is dus in rood afgebeeld. Deze weg heeft een lengte van ongeveer 760 meter, een wegverharding van 6 meter. De bermbreedte zuidelijk is 1 tot 3 meter en van noordelijk 4 tot 6 meter. Dit is op het kruispunt waarvoor ik het heb. Er zijn namelijk ernstige schadebeelden op het niveau rechts. Dat zijn dus te zien in de volgende plaatjes. Dit is een plaatje van 2014 waarbij er ernstige afschuivingen te zien zijn. Deze strekking is in 2019 opgevuld hierdoor met G-scores. Maar dat geeft niet weg dat er afschuivingen daar hebben plaatsgevonden. En dat is het beeld voor de hele weg waarbij er dus afschuivingen plaats hebben gevonden. Er zijn nog andere schadebeelden te zien zoals scheurvorming, rafeling en spoorvorming. Het kruispunt ziet er als volgt uit. Hij wordt gevormd door 3 kruispunttakken. Martin Luther Kingweg als hoofdstroom en TLF rechts en TLF oost, dus het niveau Kanaalweg rechts als oost. Die vormen dus de 3 kruispunttakken. Het kruispunt kent 18 rijrichtingen. En het beeld hieruit is dat dus op de hoofdstroom met name verkeerscongestie plaatsvindt. Mijn probleemstelling heb ik daarom dus geformuleerd op basis van hetgeen ik hiervoor heb gepresenteerd. De huidige staat van het niveau Kanaalweg rechts en het kruispunt met MLK, gezien hun functie en karakter, voldoen niet aan de eisen voor optimale verkeersdoorstroming, verkeersveiligheid, constructie-eigenschappen, rekening houden met nationale en internationale richtlijnen. Mijn doelstelling. Ik ga dus een herontwerp maken van het niveau Kanaalweg rechts. Ik heb dus dat gemaakt en het kruis met de Martin Luther Kingweg. En als subdoel, het ontwerp van de weg als kruispunt moet voldoen aan geotechnische stabiliteitsaspecten conform nationale en internationale richtlijnen en moeten zorg dragen voor een goede doorstroming, verkeersdoorstroming. Als centrale onderzoeksvraag heb ik opgesteld hoe zal een optimale wegconstructie, reconstructie, wegontwerp van tot niveau Kanaalweg rechts en de herinrichting van het kruispunt met de Martin Luther Kingweg ontworpen worden om zodoende te voldoen aan de eisen voor een verbindingsweg en kruispunt. Als deelvragen, punt 1, wat is de verkeersfunctionaliteit van de niveau Kanaalweg rechts en welk type ontwerpverkeer zal deze weg naar verwachting te verwerken krijgen? Punt 2, welke oplossingen zijn er om de conditie van de weg te verbeteren, rekening houden met de restlevensduur. 3. Aan welke kenmerken moeten de weg en het kruispunt voldoen, rekening houden met nationale en internationale richtlijnen. 4. Welke aanbevelingen kunnen gedaan worden met betrekking tot de ernstige afschuivingen van de zuidelijke weg en aanliggend wegbed. En als laatste punt, welke herinrichting van het kruispunt moet niveau Kanaalweg met de Martin Luther Kingweg worden voorgesteld. De methodiek die ik heb gehanteerd, en dat is dus dooruit mijn onderzoeksperiode. Ik heb dus gedaan literatuuronderzoek, ik heb de gegevens geanalyseerd, ik heb veldonderzoek gedaan en met de resultaten heb ik dan een ontwerp kunnen maken. Mijn literatuuronderzoek heb ik dus verdeeld in 3 hoofdzaken. Het geometrisch onderdeel, waarbij ik dus zaken als dwarsprofiel, boogstraal, kruispuntontwerp heb bekeken. En als technische richtlijnen heb ik gebruik gemaakt van CROW en ISDS. Dat is dus een Nederlandse norm ten opzichte van de Surinaamse norm, dat is de ISDS. Constructief heb ik gekeken naar de visuele weginspectie, ontwerpverkeer
gelapte constructie waarbij ik gebruik heb gemaakt van Austro's 2008, ISTS en CRW. Austro is dan een Australische norm. Geotechnisch heb ik gekeken naar de stabiliteit, damwanden en de verankering hiervan met behulp van keur 166 en NEN 6740. De gegevens heb ik dus als volgt geanalyseerd. Ik heb gebruik gemaakt van UKDCP. Dat is dus, ik heb dus gebruik gemaakt van een aantal programma's, software. En UKDCP is er één van ze. Met UKDCP heb ik een draagkrachtenonderzoek gedaan middels DCP. Het DCP-apparaat ziet er zo uit, het instrument. En met het DCP-apparaat kan je dus de draagkracht van de grond bepalen. En de verwerking vindt dan plaats in UKDCP, waarbij ik dan de CBR en de laagdruk dus kan bepalen, kan vaststellen. MEPS heb ik gebruikt voor de dimensionering van de gelaagde constructie. M-step voor de stabiliteitscontrole van de bestaande situatie. M-sheet voor de stabiliteitscontrole op de damwanden. Goed. Starten met het veldonderzoek. Het veldonderzoek heb ik verdeeld in een aantal onderdelen. Links van u ziet u dus het grondonderzoek dat reeds was verricht in 2014. Ik heb dus die data gebruikt. Hier ziet u dat ik ben bezig met het DCP, boringen, en dit is een sondeerwagen waarmee dus de sonderingen zijn uitgevoerd op het niveaukanaal met rechts. Met het grondonderzoek dat nog valide is, maar het grondslag is niet gewezen, heb ik dus de bestaande grondslag kunnen analyseren. Ik heb stabiliteitsonderzoek verricht. En ik heb de gelapte constructie van TLF kunnen berekenen. Topografisch onderzoek is met name verricht door drones. En daarbij, hiernaast ziet u dan een foto van zo'n luchtfoto die een drone heeft gemaakt. Daaruit heb ik dan gegenereerd een puntenmozaïek. Ja? Waarbij ik dus met deze puntenmozaïek het bestaande profiel heb bepaald ten behoeve van het ontwerpen en de dwarsprofielen voor het stabiliteitsonderzoek. Constructief heb ik ook de visuele weginspectie verricht, dat is conform CRW gebeurd. En hierbij heb ik dus de huidige weg beoordeeld op basis van de schadebeelden. En daaruit is voortgekomen de onderhoudsmaatregelen die ik zou moeten treffen voor de weg. Het verkeersonderzoek behelst het tellen van het verkeer al daar. En dat heb ik dus gedaan op het kruispunt. En hiermee heb ik dus aan de verkeersintensiteit kunnen bepalen voor het kruispunt, Martin Luther Kingweg en het ontwerpverkeer voor het niveaukanaal rechts. Goed, als we kijken naar het grondonderzoek, dit zijn de resultaten. De testen zijn gedaan op afstand van 200 meter. En wat ik hiervan kan vertellen is dat ik zeker een deel van het grondslag zou kunnen gebruiken. Dat ziet u hier. Ik gebruik dus een deel daarvan en dat heb ik dus samenvattend is het resultaat als volgt. Wat er daar ligt is dus 70 tot 150 mm aan asfaltlaag, 100 tot 180 mm aan basecourse, 0 tot 200 mm aan schelpzand, 250 tot 600 mm aan klinkzand en daaronder klei. Goed. Ik heb dus gebruik gemaakt van een deel hiervan om dus dan de gelapte constructie mee op te bouwen. En ik zeg dus, ik maak gebruik van 30 cm laag aan basecourse en 7 tot 50 cm bestaanszandlaag als onderfundering van de weg. Ja? Uit mijn DCP heb ik natuurlijk gehaald wat de draagkracht daarvan is en dat zou ik dan zeker kunnen gebruiken als de onderfundering van die weg. Oké, de sonderingen die worden verricht op 3 locaties, te weten K050, dat is dichtbij Sir Winston Churchillweg, K0550, dat is nog net niet in het midden van de weg, en K1+600 dichtbij Martin Luther Kingweg. Hier zijn op een diepte van 20 meter verricht en de resultaten zijn in sondeergrafieken gepresenteerd die ik dus dan heb vertaald naar grondparameters. Ik heb de grondslag bepaald en met behulp van de softwareprogramma's M-step en M-sheet heb ik het stabiliteitsontwerp gemaakt. Als voorbeeld, bij K050 heb je zo'n grafiekje, dit is een sondeergrafiek. En op basis van de konusweerstand en de plaatselijke wrijving heb ik dus, en het wrijvingsgetal heb ik dus dan de samenstelling van de ondergrond bepaald. Voor K050 wordt dat als volgt. Dan zie je dus van 0 tot 20 meter diep, zandzwak zilte, klei organisch slap, klei zwak standaardmatig en klei zwak standaard slap. Ja?
Dat is wat betreft de sonderingen. Ik heb verder een visuele weginspectie gedaan op basis van CRW, waarbij ik dus de weg verdeeld in 100 meter wegsecties. Deze wegsecties heb ik dan beoordeeld op basis van schadebeelden. Ik heb het huidige wegbeeld in kaart gebracht met een visuele weginspectie en daaruit vloeit voort als conclusie dat het wegnet vervangen zou moeten worden. Er zijn dus namelijk ernstige schadebeelden laten zien. En een gedeeltelijk of geheel vervangen van de fundering. Ook moet ik zeggen dat dit, het laatste, als geheel geformaliseerd is met behulp van de boorresultaten en de DCB-resultaten, waarbij ik zeg van ik kan die funderingen helemaal vervangen. Ja? Oké, het verkeersonderzoek. Ik heb dus gekozen voor een visuele telling met behulp van personen, waarbij ik mezelf en dus nog een persoon, nog een assistent aanwezig waren. Het is uitgevoerd op 3 dagen, te weten maandag, woensdag en vrijdag. Te weten 1 en 3, 1, 3 en 5 april 2019. Hieruit zijn voortgevloeid de intensiteiten. Ik heb dus alle voertuigen omgezet in personenauto-equivalenten per uur. En die heb ik dan weer omgezet in personenauto-equivalenten per etmaal. De hoogste verkeersintensiteit was gemeten op woensdag, waarbij de markt daar open staat. Het is dichtbij het kruispunt en wel aan de zuidelijke zijde, de zuidwestelijke zijde. En wel op het tijdstip 7:15 tot 6:30 morgens. De cumulatieve verkeersgroei heb ik bepaald op basis van ABS-gegevens. Dat heb ik gerelateerd met de bevolkingsgroei van de resorten al daar. En ik ben gekomen op een cumulatieve verkeersgroei voor de komende 15 jaar op 32%. Dit ziet er als volgt uit, dus de resultaten van mijn verkeersintensiteit heb ik dus in een stroomdiagram gezet. Hier zie je dus het niveau rechts. Dit is het oostengedeelte die ik ontwerp en dit is de Martin Luther King weg. En dit zijn de intensiteiten dus in de specifieke rijrichtingen. Die heb ik dus dan samengevat en in een stroomdiagram gezet. Kortom is dus de intensiteit in 2019 per uur 3111 en voor 2034 wordt dat 4106. Dit heb ik dan omgezet in etmaal-intensiteiten. Hoe ben ik te werk gegaan? Ik heb dus de ochtendspits gepakt en de middagspits, waarbij ik dan die intensiteiten met behulp van een IDB Traffic Management rapport heb ik dus dan een percentage toegevoegd aan het geheel, want ik heb geteld van alle 7 's morgens tot 6 uur in de middagavond. En ik moest dan die intensiteit van de avonduren meenemen. Dat heb ik dus afgetrokken of uitgetrokken uit een traffic management rapport, waarbij ik dan 30% mee heb gecalculeerd en ik ben gekomen op etmaal intensiteiten voor de ochtendspits voor 38.072 personen equivalenten per etmaal en de middagspits voor 33.766 personen equivalenten per etmaal. Voor het kruispunt heb ik toen met behulp van CRW en de norm die gaat over de rotondes, heb ik dus dan gekeken naar 2 oplossingsalternatieven. Punt 1, een 2-strooks rotonde of oogwonde met 2 strooks toe- en afrit op de hoofdstroom. Een turbo-rotonde of oogwonde ook met 2 strooks toe- en afritten op de hoofdstroom. Dat zijn dus de 2 alternatieven. Later in de presentatie zult u dan zien hoe ik dat heb uitgewerkt.